Lig jij 's nachts uren wakker? Ik vertel wat dat met je lijf doet. Waarom word je dik van slecht slapen? Dit is de Universiteit van Nederland. Ik weet niet hoe dat met jou zit, maar ik ben geobsedeerd door slaap. Helaas zijn mijn dochters van 4 en 2 dat niet. Daardoor is een nacht ongestoord slapen iets van een ver, ver verleden. Maar is dat erg? We slapen allemaal wel eens een nachtje slecht, toch? Jammer genoeg heeft langdurig slecht slapen een hogere kans op overgewicht en de daarbij behorende ziektes. Hoe kan het dat je van slecht slapen overgewicht krijgt? Dat is wat ik in dit college graag met jullie ga bespreken. Iedereen slaapt, dat is een gegeven. Maar mensen zijn in de afgelopen 50 jaar veel korter gaan slapen. Zoals je hier kunt zien, met behulp van de gele balken, sliepen mensen in 1960 gemiddeld ruim 8 uur per nacht. Terwijl in 2005 dit nog maar 7,5 uur was. De verwachting is dat het aantal uren vandaag de dag nog korter is geworden. Er zijn dus veel meer mensen korter gaan slapen. Nu hoor ik je denken, is dat erg? Minder slaap geeft meer tijd voor andere zaken. Zijn we niet gewoon wat efficiënter geworden? Jammer genoeg is dat niet zo. We hebben die uren slaap die we nu missen wel degelijk nodig. Naast de korte duur van slaap kijken, wanneer we het als onderzoekers over slechte slaap hebben, ook naar lage slaapkwaliteit. Bijvoorbeeld steeds wakker worden tijdens de nacht of moeite hebben met inslapen. Maar we kijken ook naar onregelmatig slapen, dus steeds op andere tijden naar bed en opstaan. Denk bijvoorbeeld aan mensen die nachtdiensten werken of mensen die door de week vroeg opstaan voor hun werk, maar in het weekend later gaan slapen en later opstaan. Mijn onderzoek laat zien dat er veel mensen zijn die een onregelmatig slaapritme hebben en dat zij vergeleken met mensen die heel regelmatig slapen een grotere kans hebben op overgewicht en de daarbij behorende ziekte. Al deze vormen van slecht slapen, kort, lage kwaliteit of onregelmatig slapen, hebben allemaal een negatief effect op je lijf. Ga maar na. Als je een nacht weinig hebt geslapen, kun je je slechter concentreren en is het moeilijker om dingen te herinneren. Een hele nacht doorleren voor een toets in plaats van gaan slapen is daarom dan ook meestal weinig succesvol. Ook ben je na een nacht doorhalen minder alert, waardoor je trager reageert. Vergelijkbaar met een paar glazen alcohol. En daarmee geeft kort slapen dus een grotere kans op het krijgen van een auto-ongeluk. Maar dat is niet het enige. Slecht slapen heeft ook een effect op je energiebalans. De energiebalans is de balans tussen enerzijds de energie die je lichaam binnenkomt door middel van eten en drinken, en anderzijds wat eruit gaat door gebruik van energie. Bij een verstoring van de energiebalans, zoals in het voorbeeld, gaat er meer energie in dan uit. Bij het teveel aan energie slaat ons lichaam die extra energie op in de vorm van vet. Wanneer er langdurig te veel energie binnenkomt, dan neemt je hoeveelheid vet zodanig toe dat je kilo's aankomt en uiteindelijk zelfs overgewicht krijgt. Maar hoe speelt slaap nu een rol in de verstoring van de energiebalans? Slaap verstoort de energiebalans op diverse manieren, waarvan ik er vandaag 3 met jullie ga bespreken. Manier 1 is doordat het metabolisme verstoord wordt. Ook wel de stofwisseling genoemd, is het proces waarbij we de voeding naar energie omzetten in ons lichaam. Om te begrijpen hoe slaap je metabolisme verandert, moeten we eerst kijken naar de rol van glucose en insuline in het lichaam. Wanneer je iets eet, wordt dit afgebroken in verschillende stoffen, waaronder glucose, ook wel suiker genoemd. De glucose, in de animatie afgebeeld als het suikerklontje, wordt via het bloed door het hele lichaam vervoerd. Zo komt het bij de cellen terecht die de glucose opnemen en daarna kunnen omzetten in energie. Het lichaam vindt het niet fijn als er te lang grote hoeveelheden van glucose in het bloed zijn. Wanneer je een zware maaltijd of heel suikerrijk eet, herken je vast wel dat vermoeide, slaperige gevoel dat een indicatie kan zijn dat er te veel glucose in het bloed zit. Gelukkig duurt deze situatie vaak nooit lang, omdat de glucose weer wordt opgenomen door de cellen. Dit gebeurt door middel van insuline. Zodra jij iets eet
en er dus glucose in het bloed terechtkomt, zorgt het lichaam dat er ook insuline, hier afgebeeld als het blauwe bolletje, terechtkomt in het bloed. Aan de buitenkant van elke cel zit een soort uitkijkpost voor insuline. Zodra die insuline ziet langskomen in het bloed, bindt insuline aan de uitkijkpost, waardoor de deur opengaat om glucose de cel binnen te halen. Onderzoekers uit Leiden lieten zien dat exact dit proces, namelijk die binding van insuline, na één nacht kort slapen, in dit geval minder dan 4 uur, al minder goed gaat werken. Je bent dan, zoals dat heet, insulineresistent. Dat betekent dat de cellen minder gevoelig worden voor insuline. Ze gaan insuline minder goed herkennen en zullen dus ook niet zo snel de deur openen om glucose binnen te halen. Hierdoor blijft er lange glucose in het bloed, wat weer zorgt voor een verdere verstoring van je metabolisme. En wanneer deze verstoring langere tijd voortduurt, doordat je bijvoorbeeld langere tijd kort slaapt, vergroot je de kans op overgewicht en ook bijvoorbeeld diabetes. Kortom, slaap verstoort het metabolisme. Maar er zijn dus nog 2 andere manieren waarop slaap de energiebalans kan verstoren. Manier 2 is via hormonen. Hormonen zijn stofjes die het lichaam zelf aanmaakt en allerlei functies in het lichaam regelen en beïnvloeden. Een van die hormonen is cortisol. Cortisol wordt gemaakt door je bijnieren wanneer je stress ervaart. Dat kan stress zijn van bijvoorbeeld een aanstormende leeuw die honger heeft en jou als een lekker hapje ziet, maar ook een deadline op het werk of dus die slechte nacht slaap. Door de slechte nacht slaap is de dag erna je cortisol hoger. Je lichaam ervaart dus stress van die korte, lage kwaliteit of onregelmatige nacht. Hoge cortisolniveaus door stress zorgen voor meer opslag van het vet in de buikregio van het lichaam, in tegenstelling tot bijvoorbeeld de bilregio. Dit komt omdat er in de buik meer cortisoluitkijkposten op het vet zitten dat rondom je organen zit. Als er meer cortisoluitkijkposten op dat vet zitten, dan worden vetten sneller opgeslagen in deze cellen. Hierdoor ontstaat het welbekende appelfiguur. Een appelfiguur is voor je gezondheid meestal nadeliger dan een peerfiguur, waarbij het vet voornamelijk in de heup en bil wordt opgeslagen. Je hebt met een appelfiguur bijvoorbeeld meer kans op diabetes en hart- en vaatziekten. We hebben nu dus gezien dat slaap via verstoring van metabolisme en hormonen de energiebalans kan veranderen. De derde manier waarop slapen je energiebalans verstoort is via gedrag. Ook ons gedrag verandert als we slecht slapen. Ik weet niet hoe het met jullie zit, maar als ik er een hele korte nacht op heb zitten, ik noem geen namen, de veroorzakers zijn 4 en 2, dan heb ik minder motivatie om te gaan sporten en ben ik impulsiever qua eten. Als ik een keuze zou moeten maken uit verschillende snacks, zou die keuze na een nacht slecht slapen meer vet en suiker bevatten, waarbij ik minder de lange termijn in het oog houd en meer ga voor de snelle beloning. En die keuze maak niet alleen ik, maar de meeste mensen. Dit hebben we ook onderzocht. We lieten onze onderzoeksdeelnemers 2 keer slapen in ons lab. En tijdens die nachten mochten ze of ongestoord slapen of maakten ze een aantal keer wakker. De volgende dag mochten de deelnemers zelf hun eten kiezen. Ze kozen wat ze liever wilden. Liever een appel dan chocolade. Of liever een zakje chips dan een appel. Na vele keuzes gemaakt te hebben, kwam daar een aantal producten uit met de hoogste score. En deze kregen de deelnemers dan te eten. Na een paar nachten slecht slapen, kozen de deelnemers voor eten met meer vet en suiker vergeleken met wanneer ze ongestoord hadden geslapen. En dat terwijl we ze voldoende te eten hadden gegeven de dagen ervoor. Ze zouden dus geen extra honger moeten hebben gehad. Kortom, al dit onderzoek laat zien dat kort slapen, laag kwaliteit slaap en onregelmatig slapen allemaal bijdragen aan een verstoorde energiebalans. En daarmee dus aan overgewicht en de daaraan gerelateerde ziektes. Maar is er ook wat aan te doen? Is het niet interessant om te kijken of dit andersom ook werkt? Kunnen we slapend slanker en gezonder worden? Dat klinkt fantastisch, toch? Nu staat het onderzoek naar het aanpassen van slaap nog in de kinderschoenen. Maar er zijn al wat eerste positieve resultaten. In samenwerking met het Diabetesfonds heb ik onderzoek gedaan naar mensen die lijden aan slapeloosheid
en die daarnaast diabetes hadden. We hielpen hen 2 maanden lang met hun slaapprobleem. Ze sliepen daarna beter en hadden daarnaast ook betere glucosewaarden. Het effect was zelfs na 6 maanden nog steeds zichtbaar. Ook is er onderzoek gedaan met kinderen die kort slapen. Als zij langer gingen slapen, verloren ze gewicht. Het kan dus zomaar de moeite waard zijn om langer, beter en regelmatiger te slapen. Maar hoe pas je je slaap aan? Wat tips om dit makkelijker te maken? 1. Zorg voor een vast ritme. Altijd rond dezelfde tijd naar bed en opstaan. 2. Zorg voor een vaste avondroutine, waardoor je lijf weet dat het gaat slapen. Bijvoorbeeld altijd eerst douchen, dan tanden poetsen en dan naar bed. 3. Beperk je activiteiten 's avonds. Dus niet te intensief sporten of te veel schermtijd. Voor nu verlaat ik jullie met de volgende boodschap. Kort slapen, slechte slaapkwaliteit en onregelmatig slapen verstoren je energiebalans. Door verstoringen in je metabolisme, hormonen en gedrag dragen ze bij aan overgewicht en de daaraan gerelateerde ziektes. Dus vanavond op tijd naar bed, lekker slapen om slapend, slank en gezond te worden. Als je kinderen tenminste meewerken. Bedankt voor het kijken.